de nieuwe directeur van VVV Venlo. Ja. Niet Vennings, maar Pennings. Pennings was voor mij onbekende. Ja. Dus, en ik begreep binnen de organisatie van VVV dat voor iedereen wel redelijk onbekend was. Hij heeft bij Triple Dobbel gewerkt en bij PSV, vooral als marketeer. Ja, en 40 jaar. Wat dat betreft denk ik een goede verjonging, dat kan geen kwaad. Maar ik ben benieuwd, als je als marketeer... Bij VVV heb je geen geld om te marketeren, laat ik het zo zeggen. Dat moet bezuinigen vooral, hè? Dan moet je vooral bezuinigen, ook komend seizoen weer. Dus Zeker. Hij krijgt gelijk een mooie uitdaging. Ja. Wat is zijn voornaamste opdracht, denk je? Voor de komende 2-3 seizoenen? De club levend houden. Ja, klinkt misschien heel raar, maar... Ja, te verbinden, denk ik, met sponsoren, met degene die de club een warm hart toedragen. Ja, maar hetzelfde als meerdere wat kleinere clubs, zeg maar, ook in de regio die we ook hier hebben. Hè, zo, hetzelfde als bij MVV bijvoorbeeld. En daar heb je gewoon te dealen met potentiële sponsoren. En die zijn er altijd eigenlijk. Ja. En dat zijn gewoon mensen die zijn al zoveel jaren bij de club betrokken. De parallel zit toevallig bij Laurens van Leeuwen, marketingachtergrond Ajax onder andere. Hij heeft een marketingachtergrond bij PSV. Ja. Dat gaat hem in ieder geval helpen. Die man kan tot 10 tellen. Ik heb zijn LinkedIn-profiel bekeken. Hij komt uit de buurt, uit de regio. Hij woont in Hezen, komt uit Horst. Nou ja, dat ligt er vlakbij. Dus hij weet hoe de voetballerij in elkaar zit. En uiteindelijk is het zo dat het gaat om geld. De financiële basis van VVV, net zoals bij een aantal andere clubs, is nog niet stabiel, is wankel. En als hij dan inderdaad goed kan verbinden, dan ligt daar waarschijnlijk zijn eerste opdracht. Ja. Per 1 juni komt hij over. Dus ook, omdat hij nog bij een andere werkgever zit, was hij ook nog niet bereikbaar voor interviews. Dus, Maar goed, we gaan hem een keer uitnodigen. Hij is bij deze Pennings met uitgenodigd.